Dag iedereen. Gelukkig staat het hele internet vol met verschillende vragen. En Peter heeft weer een aantal verzameld en een briefjes geschreven. Dus laten we verder gaan met een nieuwe interview aan mezelf video. Vraag 31. Noem een voorwerp wat je bezit, maar wat je liever niet zou hebben. Ja, misschien heel vreemd en ik ben ook wel blij natuurlijk dat ik het heb. Maar soms denk ik wel eens van ja, het zou ook niet mooi zijn als de wereld geen auto's zou hebben. Omdat ja, de wereld is zo mooi en het is jammer om dan, als je ergens heen moet, alleen maar op een snelweg te zitten waar ja, weinig te zien is. En vaak als ik ergens aan het fietsen ben of als ik een wandeling maak, dan zie je veel mooiere dingen dan dat je je verplaatst in een auto. Dus ik snap wel dat je niet zeg maar naar een andere stad kan reizen op de fiets, heel makkelijk. Maar ja, soms denk ik van misschien zijn er te veel nieuwe moderne technologieën die de wereld net iets minder mooi zouden maken. Vraag 32. Wat is je grootste verslaving, tussen haakjes? Ik hoor van anderen altijd dat ik te veel op mijn telefoon zit. Dus ik denk dat het internet en social media dan mijn grootste verslaving is. Dat ik vaak wel, als ik even een momentje me verveel of als ik even een momentje vrij heb of in een winkel en het boeit me niet zo, dan zit ik even snel mijn Twitter te lezen of Facebook bij te lezen. Dus, en ik vind het niet zo vervelend. Ik denk, ja, ik kan ook niks gaan doen. Maar andere mensen zeggen altijd van, ja, leg je veel foto's weg. Dus ik denk dat ja, andere mensen die vragen voor mij zouden moeten beantwoorden, dan zou dat dat zijn. Vraag 33. Hoeveel boeken heb je vorig jaar gelezen? En wil je dit jaar meer lezen? Ik ben altijd heel lastig in schatten. En ik heb het natuurlijk ook niet echt per se bijgehouden, dus ik denk, ja, ik ga denk een range noemen. Dus ik denk tussen de 1 en 3. En dan denk ik dichter bij de 1 dan bij de 3. En wil ik het dit jaar meer lezen? Ja, het is niet per se dat ik een soort van challenge voor mezelf heb, dat ik ieder jaar een boek extra wil lezen. Of dat ik zoveel boeken wil hebben gelezen voordat ik 30 ben ofzo. Dus, ik lees gewoon wanneer ik er zin in heb en wanneer ik er tijd voor heb en als ik een boek leuk vind. En als ik niet per se, als ik geen tijd heb of er komen geen boeken uit die ik leuk vind, ja, dan ga ik ze ook niet lezen. Dus nee, ik heb er niet per se dat ik het dit jaar meer zou willen lezen. Door naar vraag 34. Als ik dans, dan zie ik eruit als... Puntje, puntje, puntje. Vraag 35. Wie heb je ooit ontmoet, maar zou je wensen dat je die niet had ontmoet? Ja, sowieso denk ik mensen van vroeger die me op de basisschool wel eens pesten en zo. Ik denk, ja, als jullie niet een positieve invloed in mijn leven hebben, hoef ik jullie ook niet per se te ontmoeten. Al heb je die natuurlijk niet echt letterlijk ontmoet, maar ja. En ik heb ooit een BN'er ontmoet. Ik zal het niet per se namen noemen. Maar ja, voordat ik die ontmoette, vond ik er... vond ik er wel gewoon oké. Ik had er niet echt iets mee, maar ik vond het ook niet vervelend. Maar nadat ik dat ontmoet, vond ik er echt heel nep. En ja, dacht ik meteen, oh wat ben jij nep. Je bent alleen maar hier voor de gratis spullen en even een kletspraatje omdat het moet. En daarna weer weg. Dus nou, als het op tv is, dan ja, kan ik het ook niet meer anders zien als nep en niet echt authentiek. Dus misschien had ik die beter niet kunnen ontmoeten, dan was mijn beeld ook niet verprutst. Door naar vraag 36. Wat is de ergste baan die er bestaat? Ik denk misschien iets als poepschepper. Sowieso denk ik niet dat mensen echt een passie hebben voor poepscheppen. En het stinkt. Het is denk ik niet heel uitdagend. En er is natuurlijk een groot risico dat je in de poep zat. En dan moet je je schoenen weer gaan schoonmaken. En dan stinkt je schoen als je het niet merkt. En lachen mensen je uit. En dan... Ja, allemaal gedoe. Dus ik zou denk ik nooit poepschepper willen worden. Maar alle poepscheppers van Nederland, we waarderen jullie werk natuurlijk wel heel erg. Top! Vraag 37. Wat is je favoriete tv-zender? Ik denk op het moment dat het een wedstrijd zou zijn tussen Fox en Comedy Central. Ik hou niet zo van echt zeg maar, de standaard commerciële tv-zenders zoals RTL en SBS en zo. Omdat dat niet echt... kwalitatieve programma's opkomen buiten, zeg maar, Nederland zit in de auto of
de Voice of Idols nummer 10.000, zeg maar. En als ik tv wil kijken, dan kijk ik het vaak om te ontspannen. Dus dan heb ik gewoon een serie waar ik mee kan lachen. Of ja, een spannende serie waar ik me een beetje ja, in kwijt kan raken. En dat vind ik wel dat het bij Fox en Comedy Central is. Dus ondanks dat het natuurlijk ook commerciële tv is, vind ik het wel ja, net wat anders. Door naar vraag 38. Aan welke beroemdheid erger je het meest? Ja, misschien niet het meest, maar iemand waar ik me wel heel erg aan erger is Linda de Mol. Ik vind als ze presenteert op tv en ja, daar kan ik allemaal niet zo heel lang naar kijken eigenlijk. Ik vind het altijd een beetje te gemaakt. Ja, leuk hè mensen! Dan doen we nou weer de ene laatste vraag van deze video. Vraag 39. Wat is het interessantste wat er in je portemonnee zit? Ja, dat weet ik niet. Misschien moeten we maar gewoon even gaan kijken. En hij is niet hier. Dus ik moet hem even gaan pakken. Zo, nou, ik heb hem even erbij gepakt. Ja, laten we maar even gaan kijken, want ik weet het eigenlijk niet. Ja, hier zit niet zo heel veel boeiend. Dat is mijn creditcard, pinpas, ID-kaart. Dat is niet zo spannend. Foto van Peter. Die al wel heel oud is en bijna eruit valt. Maar goed, maakt niet uit. Ja, nog wat pasjes van winkels. Dus ik denk dat het interessantste hier moet zitten. Ja, geld. Dus dat is niet zo interessant. Laat ik me even mijn bonnetjes eruit halen. Ik denk dat dat dan... zit daar muntjes, zit denk ik ook niet iets. Nou ja, muntjes. Al zat er volgens mij wel een muntje in, want ik dacht, ja, ik weet niet zeker waarom dat erin zit. Omdat het geen muntje is. Echt een, ja. Misschien heb ik die al eerder uitgehaald. Oh ja. Kijk, ja, dit is niet echt interessant. Maar het is een... Het is een muntje volgens mij van een parkeerautomaat of zo ooit ergens. Een uitrijmuntje waar ik met iemand op een evenement of zo was. En dan kreeg je dat muntje om uit te rijden. Ik weet niet zeker, ik heb het ooit in mijn portemonnee gestopt en het er nooit meer uitgehaald. En als ik mijn bonnetjes kijk, nee ja, niks interessants. Dus ja, ik denk dat het was. Een uitrijmuntje van een parkeerautomaat. Ik ben benieuwd of die nog zou werken. En dan alweer door naar de laatste vraag. Vraag 40. Als je een jacht zou kopen, hoe zou je hem dan noemen? Ja, ik zou denk ik wel een leuke naam willen geven. Al zou ik het denk ik ook niet per se willen vernoemen naar iemand. Misschien zou ik hem een grappige naam geven, zoals bijvoorbeeld kijk daar eens. Want als je dan vaart en mensen zien je schip, dan zeggen ze kijk daar eens. En dan kijken mensen en zeggen ze wat dan? En dan zeggen ze ja die boot. En was er dan niks leuk aan? Ja, gewoon kijk daar eens. En dan snappen ze het niet en dat is dan grappig, denk ik. Nou, dat waren weer de laatste vragen. Maar zoals ik al zei, het internet staat er vol mee, dus er komen nog veel meer vragen aan. En heb je zelf misschien ook een vraag die je zou willen stellen, dan laat hem gerust achter in de comments en dan nemen we hem de volgende keer misschien wel mee. Voor nu bedankt voor het kijken en tot de volgende keer. Doei! Oké, nou, douchie, maak maar open. Ben je mijn douchie? Is douchie iets positiefs of is dat iets wat je eigenlijk zegt tegen iemand die je niet zo leuk vindt? Maar ik denk niet dat ze het dan op een drankje zetten. Nou ja. Douchie.